Jan Smallingerland de heer Van Beckum vervangt. De heer Van Beckum is jammer genoeg wegens verplichtingen in het gemeentehuis verhinderd. Natuurlijk ook een welkom aan iedereen die vanmiddag op welke wijze dan ook meewerkt aan deze gebeurtenis, of betrokken is bij de voorbereiding. En met name wil ik dan de bewoners noemen van huis nummer 19, hun buurman en alle buren van Beter Wonen. Kijk, we hebben een bandje wat muziek maakt, wat toegepaste muziek speelt, die flink geoefend hebben. En straks bij de soundcheck, toen zag je hier al in deze wijk dat er van alles zich ging afspelen. Ook zij van harte welkom. En natuurlijk van harte welkom iedereen die belangstellend is. We gaan vanmiddag dus de eerste 3 stenen van een monument plaatsen. Een monument dat uiteindelijk verspreid zal zijn over meerdere plaatsen van Drachten. En dat ons zal blijven herinneren aan die gitzwarte bladzijde uit onze geschiedenis. En de eerste 3 stenen komen vandaag in het complex Beter Wonen. Een rijksmonument uit 1909 deze wijk en eigendom van woningstichting Accolade.